In de Super League competitie van het vrouwenvoetbal stonden op speeldag 6 een absolute topper op de affiche met KRC Genk Ladies versus RSCA. Met andere woorden, de nummer 2 was de gastheer voor de leider en titelfavoriet Anderlecht. De bezoekers stonden voor aanvang 3 punten voor de thuisploeg en wilden absoluut op speeldag 6 een 6 punten kloof slaan. Heel veel volk was er afgezakt naar het sport in Genkpark om deze topper bij te wonen. Een gesloten aanvang van de wedstrijd tot wanneer Sarah Wijnans in minuut 20 haar registers opentrekt, alles en iedereen in de wind zet en zo komt Paarswit op 0-1. Deze score is dan ook meteen de ruststand en voor de bezoekers een gevaarlijke tussenstand. Want in de tweede helft zien we een betere thuisploeg en het is uiteindelijk de ingevallen Merkelbach die een voorzet van Annelies Mente weet binnen te werken. We gaan naar een beklijvend slot van de wedstrijd. Het staat 1-1. Genk heeft de leidersplaats nu geroken en wanneer goalie Fernandes een bal niet kan klemmen, staat Fien Steijers op de juiste plaats en knalt de 2-1 binnen. Zo wint Genk van de titelfavoriet en komt het nu mee aan de leiding van de Super League en ziet RSCA AA Gent tot op 3 punten naderen. Na Gent, standaard vorige week en vandaag Anderlecht. En toch de titelkandidaat nummer 1 met een fantastische kern. Als je die de 3 punten kan ontfrutselen of afnemen, dan ben je heel tevreden natuurlijk. Ja, wij komen 0-1 voor. Heel mooi uitgespeelde kans van ons. We werken die ook heel goed af. Maar als we eerlijk zijn, zelf in de eerste helft hebben we heel weinig gecreëerd. En dat was ons probleem vandaag, dat we heel weinig gecreëerde kansen hebben gedaan. En ja, dan hebben zij op enthousiasme, motivatie en de wil, vind ik op basis van de tweede helft, verdient de 3 punten nog wel. Ja. Maar dat was toch nog niet goed genoeg in ieder geval. Ik vind dat wij goed begonnen waren aan de wedstrijd. We krijgen een paar kansjes. En we maken een mooie doelpunt, vind ik. Denk niet dat de eerste helft zijn. Denk niet dat Genk een keer in de, met een paar lange voorzetten, maar voor de rest zijn ze nooit in de box geweest. Maar ja, ze hebben met de wilskracht, met hun overtuiging, hebben ze natuurlijk dat die 0-1 achter kunnen rechtzetten in de tweede helft. We zijn lager en lager komen spelen. Te nonchalant waarschijnlijk, want als ik zie hoe dat na de 2-1 dat we nog 10 minuutjes kunnen spelen, dat wil dus zeggen dat het mogelijk was van het begin van de tweede helft. Dat hebben wij niet gedaan, oké, en voilà. Ik hoop dat we gaan met de 2 voeten op de grond komen en weten dat het een moeilijke competitie gaat zijn, wat ik had al gezegd elke week. Na de wedstrijd. De mensen van de spionkop van het mannenvoetbal van KRC Genk. Jongens, heel veel chapeau dat jullie hier vandaag waren. Het was de eerste keer dat zij hier naar het Sporting Genkpark afgezakt waren. Je voelde wel dat de speelsters iets extra wilden doen om aan klantenbinding te doen. En toch te tonen in Limburg dat het vrouwenvoetbal kan meedoen met de top in België. Wij hebben alles of niks gespeeld de tweede helft en ik moet zeggen, je moet er als coach een beetje geluk mee hebben natuurlijk, maar de 2 invallers die scoren allebei een doelpunt, dus fantastisch. Ja, heel spannend. In het begin voelde ik aan dat wij heel goed waren, dat wij eigenlijk de bovenhand namen, maar dan viel het een beetje minder en uiteindelijk vind ik die wel verdiend gewonnen uiteindelijk.
In wedstrijd 2 van de Super League mocht Standaard thuis opnemen tegen KSK Heist. Het is de thuisploeg dat binnen de 2 minuten op voorsprong weet te komen en zo de bezoekers wel voor een hele zware opdracht zet. Heist graaft zich echter niet in en speelt mee en dat had de thuisploeg misschien niet verwacht. Het creëert ook kansen om op gelijke hoogte te komen en dit Standaard in moeilijkheden te brengen. Maar wanneer de gelijkmaker in de lucht hangt, scoren de Roesjes in de 45e minuut via Lola de 2-0. Nog erger voor de bezoekende ploeg is de 3-0 die gescoord wordt in de 46e minuut meteen de ruststand. In de tweede helft, net als in de eerste helft, krijgen we een zo goed als onherkenbaar Standaard te zien met zwak voetbal en niet meteen bij machten om de wil op te dringen aan dit Heist. Ze krijgen makkelijke goals in geschenkverpakking en daar is Romane met de 4-0. Nog heeft hij zich niet gewonnen en krijgen eindelijk hun verdiende goal. Minuut 66 en het is Lize Maas die kan tegenscoren. Maas heeft de drive nu gevonden en 12 minuten later scoort ze de 4-2. Wanneer Lola in de 88e minuut dan de 5-2 scoort, is het over en out. Maar dat dit Heist progressie aan het maken is, dat staat als een paal boven water. En dat bij de thuisploeg het veel beter zal moeten, willen ze dit seizoen een rol van betekenis gaan spelen, wel, dat staat ook als een paal boven water. Ik ben dus begonnen op de bank, maar ik ben na een half uur ingevallen en voor mij nog wel goed ingevallen dat ik vond. Ik heb wel een paar duels verloren en onze eerste match, onze eerste helft was niet echt zo denderend, maar onze tweede was al een beetje beter. Ja, ik denk wel dat we eigenlijk hier naartoe gekomen waren, eigenlijk voor punten te pakken. Ze stonden juist boven ons in het klassement, hadden ook nog maar 5 punten gehaald eigenlijk, dus we zagen wel heel hard uit naar deze wedstrijd. Jammer dat we eigenlijk na de eerste minuut direct een tegengoal hebben gekregen. En dat is altijd heel moeilijk om terug erover te klimmen. Maar ik denk wel dat we zeker hebben laten zien wat dat we konden. Dus wel heel goed gedaan eigenlijk. Indien je punten wou pakken tegen dit Standaard, misschien dit seizoen wel, ja, had je vandaag de kans, denk ik dan. Ja, we hebben in de voorbereiding naar deze wedstrijd gezegd dat we vandaag gingen voor de 3 punten. Dat we daar absolute mogelijkheden toe zagen. En ik denk als je de wedstrijd ziet, eerste helft, denk ik dat we eigenlijk... Twee van de 3 golen vallen echt uit het niks. Is misschien ook omdat we zonder keeper spelen. Maar oké, alle respect voor Maren die dat toch wel goed doet. Maar ik denk, tweede helft, dat Standaard weinig in de pap te brokken had. En dat wij de wedstrijd de lijnen hebben uitgezet. En dat Standaard buiten heel veel tijd trekken en ja, achter de feiten aanlopen niet veel meer kon brengen. Eerste helft vond ik persoonlijk teleurstellend. Maar oké, we bouwen verder. Dat is wat we elke week zeggen. Ik wil elke week stijgende lijn zien. En ik denk, als je de eerste wedstrijd ziet die wij hier zijn komen spelen op Standaard, waar dat ons balbezit misschien 2-3% van de wedstrijd is, waar dat we vandaag 1,5 kunnen domineren, dan ben ik daarmee wel tevreden. Ja. Wedstrijd nummer 3 in de Super League was vooral voor de thuisploeg belangrijk. Het won op de afgelopen speeldag wel op Heist, maar zonder overtuigend voetbal. Met de komst van het zwarte beest OHL was het misschien wel tijd om af te rekenen met dat zwarte beest en zo de vibe te krijgen om verder te knallen dit seizoen. De Buffalo's hebben er zin in en het is Toloba die in de 17e minuut de 1-0 op het scorebord zet. De thuisploeg is duidelijk de betere ploeg en kan nog voor rust via Minnaar de 2-0 binnenwerken. Na rust eenzelfde spelbeeld en het is opnieuw Toloba die de 3-0 binnenknalt en zo de thuisploeg op rozen zet. We spelen ondertussen 70 minuten.
minuten later kan ook Minnaert haar tweede van de avond scoren. Het staat 4-0. Gent maakt het dan helemaal af en ook Sunens pikt haar goaltje nog mee. En zo wint AA Gent met duidelijke 5-0 cijfers en heeft het zwarte beest overwonnen. Ja, ik denk de boodschap was van een aantal accenten die gevraagd waren om toch nog iets uitdrukkelijker gaan uit te voeren. En vooral dat de wedstrijd absoluut nog niet gespeeld is. Oké, je hebt een bonus van 2 doelpunten, maar er waren nog 45 minuten voor de boeg. Dus heb ik er dan ook op gedrukt van dat we heel scherp moesten uit de kleedkamer komen. Ik vond dat dat niet zo echt het geval was. Ik vond de eerste 10 minuten van de tweede helft iets minder van ons. De drive zat er ook nog wat in bij Hoijel. Maar dan maken we die 3-0 en dan heb je terug alles onder controle en kunnen we de wedstrijd uitspelen. Eerste helft liepen we achter de feiten aan. Doelpunt op stilstaande fase, weer tweede helft, 2 afstandsschoten. Oké, je begint dan wel aanvallender te voetballen, maar het zijn te makkelijke doelpunten die er vallen. Van dat we niet slecht bezig zijn, maar dat we weten van onszelf dat we veel beter kunnen. En dat we dat in de tweede helft moeten tonen, omdat we nog 45 minuten hebben moeten spelen. En dan in de tweede helft hebben we dat toch gebracht, dat we veel beter spelen dan de eerste helft uiteindelijk. Afgelopen weekend was het verzamelen geblazen in de Meesterstraat in Sint-Niklaas voor de wedstrijd van het jaar. Sint-Niklaas versus KSV Temse, waar beide punten moesten pakken. De thuisploeg omdat deze zeer welkom waren, de bezoekers omdat ze met een 0-6 en bij verlies een 0-9 niet meteen een goede zaak zouden doen. Veel volk aanwezig voor deze derby met een zenuwachtig begin van de wedstrijd, maar waar nadien beide teams de kansen kregen om de score te openen, maar geen van beide kon de deur openbeuken, zodat we gaan rusten met een 0-0 score. Na de pauze krijgen we eenzelfde spelbeeld als voorheen. Gesloten wedstrijd, moeilijke kansen bij elkaar spelen en zo zitten we al in minuut 70 wanneer een sterk ingevallen Koudimbana mee de aanval opzet en de onvermijdelijke Gloeftsis de bal netjes binnenwerkt, Temse 0-1 voor. De geelhemden zijn niet bij machten om echt dreigend te zijn. En wanneer er een uittrap niet meteen goed verdedigd wordt, is het Koudimbana die zelf probeert, maar zijn schot gekraakt ziet. En daar is hij dan opnieuw, Gloeftsis met de 0-2. En zo beslist hij de derby en laat hij de Klaasjes met een slecht gevoel achter. Vooral de basiself van de voorbije weken daarin het vertrouwen blijven geven. Want er waren veel goede dingen ook naast de zaken die moesten verbeteren. Maar ik denk dat je vooral op de positieve zaken moet verder werken en dan de correctie geven op het veld. En ik moet zeggen, ik heb vandaag toch wel een paar werkpunten verbeterd gezien. En voornamelijk dat doelpunt is gevallen en dat hadden we nodig. Vorige week, wij weten ook dat vorige week eerst half echt goed gespeeld hebben. En oké. Onverdiend ook, verloren, dat denk ik zelf ook persoonlijk. Maar vandaag hebben we verloren. Ja, en de volgende wedstrijd is ook TP te gemmen. En het zal moeten gewonnen worden. En ik hoop diepste van mijn hart dat we drie punten thuis kunnen houden. Ervoor zorgen dat we vanaf maandag, dinsdag terug heel scherp zijn naar de volgende wedstrijd. Het kan niet dat op 6-7 wedstrijden dat voor volledig weg is. Die aanvallende impulsen die we gebracht hebben. Anderzijds moeten we misschien ook wel bekennen. Ja, hebben we misschien wel die punten gepakt tegen ploegen die uiteindelijk wel rechterkolom zullen zijn. En die hebben ons telkens aan moeten opmaken om een seizoen waar het alle weken knokken zal zijn. Om net daar boven die degradatie te blijven. Royal Knokken verloor dit seizoen voor aanvang van de komst van de Ajuinen nog geen enkele keer. In een zonovergoten Knokken was het de thuisploeg dat een goedkope strafschop krijgt en zo met 1-0 kan gaan rusten. De goal is van kapitein Stalens.
In de tweede helft blijft het een aangename wedstrijd. En wanneer Aalst een hoekschop mag nemen en de afvallende bal zomaar weggegeven wordt, staat het plots 1-1. Nog erger voor de thuisploeg, want wanneer ze de bal met de hand beroeren in de 16, onvrijwillig volgens onze bescheiden mening, krijgen de Ajuinen wel degelijk een strafschop die ze niet laten liggen. 1-2 en zo loopt de thuisploeg voor het eerst tegen een nederlaag aan en mag het op de komende speeldag afreizen naar Lommel, de leider van de reeks. Ja, we kunnen niet klaar, maar denk met de 3 punten van, moesten we 3 punten kunnen pakken en vandaag dat het nog veel beter ging zijn. Dan ga je volgende week naar Lommel en dan kun je daar proberen stunten. Nu is dat met een ander gevoel daar naartoe gaan natuurlijk. Wij wisten ook dat Inrecht Aalsten een zeer goede ploeg is die onder haar waarde staat. Voor de simpele reden, ze hebben een wedstrijd minder. Zij zijn het seizoen moeten starten zonder de eerste wedstrijd te mogen spelen. En dat geeft een heel vertekend beeld in de competitie. Dus wij staarden ons helemaal niet blind op de klassement. Plus wij kennen Eendracht Aalst ook zeer goed van vorig jaar ook. Dus heel veel kwaliteit en dat was het probleem. Maar ik miste wel de grinta en de wil om die duels te winnen. Het was een zomerse dag vandaag. En ik denk dat dat in mijn spelers in benen is gekropen. Zonder afbreuk te doen aan het spel van Eendracht Aalst. Want ik blijf erbij. Op basis van de tweede helft vind ik dat ze dan nog... toch minstens een punt verdiende. Winnen, goed. Ik bedoel, ik heb geen enkele kans wel genoteerd van Aalst, maar van ons ook niet. Dus goed. Maar het verlies is zuur. Maar we moeten ook groot zijn in het verlies. En ik wens Eendracht Aalst proficiat in een overwinning. In het korfbal kregen we op de thuisbasis van Borgerhout Groen-Wit de leider tegen de nummer 2 te zien. Boekenberg ging dit seizoen veel beter van start dan het afgelopen jaar. En ondanks dat ze hunkeren naar de zaalcompetitie, wilden ze absoluut de eerste plaats behouden. Makkelijker gezegd dan gedaan, want ook dit Borgerhout speelt een stuk beter dan afgelopen seizoen. En dat bracht hen voor aanvang op een voorlopige tweede plaats. Het is de thuisploeg dat het best van start gaat en op 5-2 weet te komen. Voorsprong wordt gestaag uitgebouwd en als je even een defensie op een hoopje wil zien spelen, dan kan dat op deze manier. Uiteindelijk scoren de Panthers ook nog hun korven, zodat we gaan rusten met een 10-8 score. We kijken ondertussen naar een leuke pot korfbal onder schitterende omstandigheden en met twee teams die beide maar één ding willen, de leidersplaats behouden of bekomen. En dat geeft mooi korfbal, al speelt de thuisploeg het wel slim. Goed de bal rondspelen en het neemt zo bij momenten hun tijd, waar niets mis mee is, en zo maakt het Boekenberg zenuwachtig, zodat de thuisploeg de klus wel helemaal klaart op hun manier en wint met 21-15 cijfers. Zo is Borgerhout Groenwit, met andere woorden, de nieuwe leider van de veldkorbalcompetitie. Proost Liesje kreeg met de komst van Jette, dat nog maar één puntje verzamelde, de uitgelezen kans om hun doelpuntensaldo aan te tikken. De wedstrijd begint gelijk opgaand en na een studieronde van 12 minuten gaat het plots heel snel in de Comet Arena, de thuisbasis van Liesje. Want op 2 minuten tijd speelt de thuisploeg Jette helemaal zoek en via Yachou, Annick en Kasmi komt de thuisploeg op een 3-0 ruststand te staan. Bij de start van de tweede helft zijn de mannen van Schapmans in slaap gedommeld en zo zien ze Jette terugkomen tot 3-2. Tijd voor een time-out, denkt Schapmans en hij schudt zijn mannen wakker, die dan plots het betere voetbal terug bovenhalen. En wederom op 2 minuten tijd gaan ze met goals van Annick, Yachou, Kasmi en Zaaf, die even op wandel gaat, naar een ruime voorsprong. De logica gerespecteerd noemt men dat, want het is Yachou en Kasmi die met zijn 4e van de avond de eindscore op 10-2 zet. En zo Lierse freewheelend naar de volgende speeldag brengt, waar hen een verplaatsing naar IJsden-Dorp wacht. Ja.
Voor de vijfde speeldag in het futsal was het vernieuwde Roy aardig volgelopen voor de komst van Real Noorderwijk. Deze derby maakt heel wat emoties los bij ieder die met een van de twee clubs een band heeft en zo kregen we een lekkere pot futsal te zien. We spelen 7 minuten wanneer het de thuisploeg is die op geniale wijze op voorsprong komt. Simpel ingestudeerde corner en Khaled knalt de 1-0 binnen. Exact een minuut later, wanneer Fashi de bal recupereert en op zijn beurt Hitu bedient, die Nese laat besluiten in de bovenhoek, het staat 2-0. Na 10 minuten staat FTA al op 5 fouten en dat geeft de bezoekers wat ademruimte. Atabi met de 2-1. Dan doen de Antwerpenaren het maar op klasse van Jawel Hitu, die het veld oversteekt en in de 17e minuut Antwerpen op 3-1 zet. Geen minuut later is er El Fashi die de 4-1 op het scorebord zet, al moet zijn Ronaldo-viering nog wel wat ingestudeerd worden. Antwerpen op kruissnelheid en met goals van Nese en opnieuw El Fashi gaan we rusten met een 6-1 score. De tweede helft was van heel andere koek en nu is het Real Noorderwijk dat de wedstrijd controleert en domineert en de Antwerpenaren zoek speelt. Hatak met de 6-2. Antwerpen kan dan nog wel prikken via Gedawi en komt zo op 7-2 na 22 minuten, maar het is de ex-FTA-speler Ali Bouri die de wedstrijd terug leven inblaast. Het staat 7-3. Defensief loopt het niet meteen goed voor de thuisploeg en zo komt Real op 7-4, een goal van Zerawali. We spelen ondertussen 26 minuten wanneer Real Noorderwijk op 7-5 weet te komen, maar daar houdt het dan wel op. En FD Antwerpen weet nog de 8-5 te scoren en zo behaalt het een mooie en verdiende zege. Al zal men met dit Real Noorderwijk toch stilaan rekening moeten houden indien ze spelen zoals in de tweede helft. Ik vond het zelf geen mekke helft was. Ik vond dat wij goed speelden, de eerste helft. Alleen zij zijn dodelijk efficiënt en wij missen de kansen wel. En daar lopen ze snel uit naar een 5-1. Maar op de match vond ik ons uit nog redelijk goed meespelen, de eerste helft. Ze hebben de tweede helft buiten gekomen met volle pressing. En dan denk ik dat we op het moment Antwerpen ook wel even wegblazen. Scoren ze weer op het juiste moment. En dan komt er zo'n spelletje met arbiters. Ja, ik weet ook niet, ik denk dat het langs twee kanten niet echt goed was. Maar, er zijn toch wel heel veel dingen waar je over kunt discussiëren, denk ik. Ja, zoals elke week op het Scherp van de Snee. Iedereen gaat ervoor. Dit jaar 8 ploegen die de play-off spelen. Dus ik denk dat elke ploeg erbij wil zijn. En ik denk dat Moes Kroen een hele goede start heeft gehad. En dat zij toch niet te onderschatten zijn. Dus, maar voor ons hetzelfde. Hè. Wij gaan daar naartoe om de 3 punten terug mee naar Antwerpen te brengen. En van week tot week werken en te groeien. En elke keer proberen beter en beter te doen. Nu is de eerste helft heel goed. Nu moeten we trachten dat we de tweede helft, de wedstrijd, helemaal afmaken. En dan zijn we op de goede weg. In de derde ronde van de Nederlandse beker in het zaalvoetbal kreeg FC Eindhoven op maandagavond knooppunt 2 over de vloer. Bij Eindhoven draait het voor geen meter op dit moment in de reguliere competitie, zodat het opletten geblazen was voor de thuisploeg dat ze in deze fase van de beker niet onderuit gingen tegen deze Amsterdammers. Deze laatste deden het goed in de Eindhovense arena en de thuisploeg kon af en toe wel een gaatje vinden, maar dan stond er een uitstekende goalie aan de overkant, zodat we gaan rusten na een teleurstellende eerste helft met een 0-0 score.
met in het achterhoofd dat knopend in de vorige ronde van de beker van Nederland watergras nog uit de beker kegelde, was het toch opletten geblazen voor de mannen van coach Jan Vogels. Ook in de tweede helft ging het bij momenten wel lekker op en neer en kregen beide teams de kansen om de score te openen. Maar voor de eerste goal te zien moesten we wachten tot 5 minuten voor het einde van de reguliere speeltijd, wanneer het Jeroen Hakkes is die op de juiste plaats staat en de bal heerlijk in doel devieert. Eindelijk kon Eindhoven snakken naar adem en dan is daar zo goed als meteen de 2-0. De thuisploeg op Rozen, zo lijkt maar niets is minder waar, want net na de 2-0 rollen de Amsterdammers de thuisdefensie op en staat het plots 2-1. We gaan naar een spannend slot. Beide teams proberen dan nog wel en het spelniveau gaat nu wel de hoogte in, maar het is Eindhoven dat nog een derde maal kan scoren en zo verder mag bekeren, na voor hen een teleurstellende wedstrijd, tegen een meer dan verdienstelijk knoppend 2. Daar spreken we ook af voor de wedstrijd. We zitten nu in de fase dat het niet zo lekker loopt. Maar strijd, dat was het belangrijkste vandaag. En dat hebben we gezien. En bloed, zweet en tranen heb ik ook vooraf gezegd. Maar dan wel van geluk en van het strijden. En 3-1 trekken we hem over de streep. Stugge tegenstrever zou ik zeggen. 5 minuten voor het einde pas de eerste goal. Verlossing denk ik dan als coach zijn. Ja, ik moet complimenten geven aan knooppunt 2. Die spelen echt vanuit de organisatie, heel compact. En dat is moeilijk als wij het spel moeten maken, hebben wij gewoon moeite mee. En we zijn wel heel geduldig gebleven. Dus daar hebben we afgesproken, ga niet te snel forceren, blijf geduld houden. En die kansen komen vanzelf, die kansen die kwamen er ook.